Jellepad, dit is een herdenkingsplek. Misschien iemand verdronken of zo. Hallo lieve mensen, ik heb net een tosti hamkaas in mijn maag gegooid. En Italian coffee, dat is koffie met amaretto natuurlijk. Er is ook al een beetje alcohol in mijn bloed. En nu ga ik op weg naar Emmen, maar uiteraard met de omweg. Het eerste geruchtje wat ik tegenkom is Stieltjeskanaal ofzo. En langs dat kanaal ben ik nu ook aan het fietsen. Hoppa. Ik moet een beetje op de weg letten. En in de trein waar ik me bevond ruzie ontstaan. Vanwege de fietsen. Het zat namelijk zo. Ik ging in Zwolle overstappen en dus in een andere trein met de fiets. Er waren twee mensen, een man en een vrouw. En die waren aan het babbelen met elkaar. Niet in de trein, maar buiten de trein op het perron. Ik liep hem voorbij en aangezien het al heel erg druk was met de fietsen in de trein, kon mijn fiets er nog net bij in. Maar toen kwamen dus die man en die vrouw en die werden een beetje pissig. Maar ik zei van ja, ik ben gewoon eerder in de trein gestapt, dat is jullie probleem. Want ze hadden namelijk al een half uur gewacht op die trein. En hadden ze ook als eerste in kunnen stappen. Dus waren gewoon domboos. Maar goed, ik fiets dus nu tot met Zandpol. Dat is denk ik wel een half uurtje. Langs het Stieltjeskanaal. Ik ben hier bij de sluizen en ik heb geen enkel idee waarom dit beeld hier staat, maar ik vind het wel mooi. Mooi rustig plekje om te zitten. Ja, je kent nog Schommel ook. Kijk eens wat mooi mensen, al die kopjes naar buiten. Oké, beste mensen, het uur van de waarheid. Ik weet niet wat de diepe liggende gedachte achter deze voorziening is, maar ik vind het in ieder geval wel origineel. Het is niet anders mensen, een ter dood veroordeelde Emmen. Kijk eens mensen, echt leuk dit. Zelfbedieningscafeetje waar je koffie kunt drinken. En zelf iets uit de goed gevulde koekkast kunt pakken. Echt leuk. En dan weet je wat ik nog het mooiste vind. Een goede vertrouwen van de mensen hier. Kijk eens. Super. En nog een speciale afdeling
waar je lekker kunt zitten. En daar ga ik zo maar even zitten, denk ik. Even tot mezelf komen. Meditation. Hey mensen. In het kleine café ook nog een museum ook. Echt top. Niet te geloven toch, bijna 600 jaar oud. 600 jaar. Geen auto's, geen fietsen, geen internet, geen telefoons, noem maar op. Sommige mensen kunnen ook echt niet een auto parkeren. Dus mensen, het is best wel een beetje triest eigenlijk. Lijkt wel herfst met al die bladeren op de grond. Maar het is nog gewoon augustus. We zitten zelfs nog niet op de helft. En geen flauw idee hoe dit bos heet. Het is in ieder geval in Drenthe. En ik ben op weg naar Emmen. En ik heb hartstikke veel honger. Als ik nog langer zonder eten moet, dan vinden ze me binnenkort wel uitgehongerd. Ik zal de GPS van hun telefoon aanzetten. Zodat ze me in ieder geval kunnen vinden. Als ik vanavond niet thuis kom, niemand zal me missen. Zo is het. Nou eenmaal. Misschien mijn bovenbuur. Maar kijk eens wat een mooie heide. Heideveld toch alweer. Goed, het volgende shot wat je ziet is waarschijnlijk van iets wat eetbaar is. En als je dat niet ziet, dan is het echt goed mis.